Het project Noorberkids in Roggel heeft onlangs een prijs gewonnen. Het is een bijzonder project waarbij kinderen samen met het bedrijfsleven actief werden in de samenleving. En zo gaat het betekenen voor bijvoorbeeld de andere inwoners van het dorp. Het Noorberkids project in Roggel is volop aan de gang. Kinderen werden op deze manier gestimuleerd om actief te zijn in de samenleving. Even helpen bij de bejaarden of gaat klusjes doen in het dorp. Het zijn allemaal voorbeelden van wie de kinderen in Roggel aan de slag zijn gegaan. En ze kunnen ook nog het winnen. Elke maand wordt een prijswinnaar bekendgemaakt, zo ook afgelopen maandag. We zullen het heel fijn vinden samen met de school en de vrijwilligers van Noorberzorg om te kijken of we kinderen wat bewuster kunnen krijgen. Dat ze ook een onderdeel zien van de samenleving en dat zie je net zo goed iets kunnen doen voor een ander. En dat hoeft niet per se een oudere te zijn of wat dan ook, maar ook voor elkaar of voor toes of voor immers een buur. We hebben spelkaarten gemaakt en spaarpuntjes. En samen met de ondernemers hebben we gekeken van goh, kunnen die ook nog eventueel meedoen. En er zijn dan stempelkaarten uitgekomen en als kinderen dan puntjes verdiend hebben op school speelt zich dat allemaal af. Dan kunnen ze dus met die puntjes naar de lokale ondernemer en daar liggen dan spaarkaarten en dan krijgen ze een stempeltje erop. Maar het gaat natuurlijk allemaal om de maatschappelijke betrokkenheid. Gaat voor immers over hebben, zonder dat ze er gaat voor terug is. Dat er relaties ontstaan tussen immers van 89 en een kindje van 10, ik noem maar even wat. En dat allemaal, dat zijn van die onzichtbare ontmoetingen en verbindingen die eigenlijk van groot belang zijn, maar altijd achter de schermen gebeuren. Vandaag hebben we gezegd, het is nu 1,5 maand dat we bezig zijn. Er zijn een aantal kinderen die nu al meedoen. En toen hebben we gezegd, we gaan niet 5 maanden wachten, maar we gaan iedere maand even laten weten van wat is de stand van zaken. En vandaag is de eerste prijsuitreiking. Dus er is één kindje wat heel veel kaarten en klusjes heeft gedaan. En dat gaan we vandaag in het zonnetje zetten. Vandaag komt die mevrouw zeg maar, van 89 en die komt zich ook in de klas vertellen van wie belangrijk dat het voor haar is dat kinderen eens een keer bij haar op bezoek komen of een keer een boodschap doen. We zorgen dus dat de kinderen meedoen en een lift, dus de winnaar, heeft bijvoorbeeld kaartjes ingevuld wat ze bijvoorbeeld met haar oma duidt of met haar zusje. En dan gaan ze bijvoorbeeld ook bij Noorberzorg opruimen. En dat zijn allemaal ideetjes wat die gaan doen. En daarvoor geven wij weer een beoordeling wie wij vinden dat ze het heeft gedaan. En dan geven wij die puntjes en dan kunnen ze naar de winkel voor de stempels op een stempelkaart zetten. En dan krijgt ze weer een nieuwe opdrachtkaart dat ze weer direct verder gaat. Het Noorberkids project is ook opgevallen op andere plaatsen. Zo vond je in Amersfoort het festival We Doen Het Zelf wel plaats. En het VSB-fonds dat dit organiseert heeft het project uitgeroepen als prijswinnaar. Ze kregen een geldbedrag van ruim €8.000. 2 weken geleden worden wij als Noorberzorg een van de 4 mooiste projecten van Nederland uitgenodigd bij een groot festival. We doen het zelf wel. En daar wordt een VSB-fonds en die deed een donatie op locatie en hebben het project een idee ingediend. En zie daar, die zogen toch iets meer dan heitje voor kwijtje. En die hij ziet van wij vinden dit zo fantastisch. Dit is iets wat over de hele samenleving gaat. Wat goed uitvoerbaar is, wat leuk is ook om mee te doen. Dus toen hebben we een prijs gewonnen van €8400. Daar gingen we dus mee terug naar huis. Met het prijzengeld gaan we dus materiaal ontwikkelen, hè, want we hebben natuurlijk spullen nodig om het spel zeg maar, tastbaar te maken. Een website wat geld kost, nou noem maar op. Alleen maar winnaars dus in Roggel. Vooral Jopie, die zus ze weer helemaal stralen. Mijn zus die werkt bij de thuiszorg en ook bij Jopie. En daar misschien een keer met mijn zus met kunnen gaan, met de thuiszorg. En dan als verrassing voor Jopie. Dan gaan we bijvoorbeeld een spelletje, een spelje met of zo gezellig kletsen.